zijn een aantal kinderen namens de kindernevendienst die willen een bloemetje aan de huidige BNG-leden geven, dus niet voor de ex-BNG-leden. En aan de koning. Die hoort ook bij. Eigenlijk hadden jullie dit niet moeten doen. Wij moeten niet in het zonnetje gezet worden, maar zoals jullie dat gedaan hebben met zo'n maquette en zo'n kerkgebouw. Nu dit kerkgebouw, dat zegt eigenlijk alles. Ja, het geeft aan dat het een speciaal gebouw is. Kudus, heilig. Dat is iets wat toch een hele uitdaging blijft. En zoals dat dan door jullie ons is aangeboden als kerkgemeente, zo zou je eigenlijk dit ook aan de gemeente moeten geven. En niet aan een aantal mensen die zijn uitverkoren volgens hun eigen gevoel. Anderen zouden zeggen, die zijn geroepen om oude dingen te doen. Nee, wij mogen jullie dankbaar zijn dat dit zo gebeuren kan. Wij hoeven dit niet, maar zijn natuurlijk gewoon blij. Maar het is een teken van waardering die jullie ouders je ook hebben meegegeven. En we hopen dat hier in de kindernevendienst en bij de diensten die jullie hier meemaken, dat je daar ontzettend veel mag meepakken voor het vervolg van je eigen leven. 20 jaar later, daar zijn jullie al in begonnen. Dat is ook de bedoeling geweest van zo'n maquette. Ik denk dat het heel goed is om in de maand die nu is uitgeroepen tot de Gunung Batu maand, GB20. Op de toekomst gericht, maar GB20. Over 20 jaar, wat zijn we dan nog?